De Frieske vlaggen. Die verwacht je net zo gauw in Hilversum, maar daar hing het er al. Er wordt namelijk werken aan opnames van de politieserie Moordvrouw. De set wat een politiebureau in Ljouwert voorstellen en dus is er alles ondien om het zo Friesk mogelijk te maken. Opvallend genoeg worden de scènes net in de Frieske Haatstad opgenomen. We proberen de hele serie Moordvrouw op te nemen in Friesland, omdat Friesland heel erg mooi is. Maar binnen in een gebouw zie je niet in welke provincie je bent. En we draaien hier bijna alleen maar de binnenkant van het gebouw. Bekende namen die mooi door gewoon een serie binnen René Soutendijk en Wendy van Dijk. Iedereen heeft er heel veel zin in. Ik denk dat de rollen heel erg goed op elkaar aansluiten en de karakters. Dus ja, het voelt ontzettend goed. En het leuke is, jullie figureren mee. Nou, dat klopt, ja. Ja. Ja, hoe doen we het tot nu toe? Ja, heel goed jongens. Ik zie jullie daar staan. En je weet dat jij bent natuurlijk gewend om vragen te stellen en jij om te draaien. Maar het is wel een eer dat we jullie mogen verwelkomen in onze serie. Dankjewel. We gaan het volgende doen. Jullie spelen een scène waar jullie journalisten zijn en waarin René politie-inspecteur of commissaris is. En er is een crimineel opstapt, Tyrone Pereira. En jullie zijn heel nieuwsgierig, zij heeft eigenlijk een verklaring, maar jullie kunnen ook af en toe gewoon echt vragen stellen. Zoals, wat is er precies gebeurd? Hoe heeft hij kunnen ontsnappen? En dan gaan we, opname en geluid graag. Actie! Het gaat inderdaad om een gedetineerde van de penitentiaire inrichting Leeuwarden. Hoe heeft dit kunnen gebeuren? Nou, tijdens een humanitair verlof haalde de man een wapen tevoorschijn en ging er vandoor in een metallic grijze Volkswagen die daar voor hem was klaargezet. Is er gevaar voor de bevolking? Zijn er wegblokkades geplaatst? Nou, de Afsluitdijk, de N331, de N333 en de N996, de A31 worden gecontroleerd. Maar u begrijpt dat wij onmogelijk alles kunnen controleren. Hoe heeft het kunnen gebeuren? Hier wil ik het graag. Klopt dat een bewaker gewond is geraakt? Dank u wel. Moeten de Friesen zich zorgen maken? Hallo. Al hebben wij zelf net ook een piepklein rolletje gespeeld. Noem dat maar piepklein. Ging het een beetje? Ja, nee, dat ging heel goed. Ja, jullie hebben tussen mensen gestaan die nooit camera's vasthouden en microfoons in hun handen hebben. En het is dan heel fijn als er een paar bij staan die dat vaker hebben gedaan. Dus nee, ik was blij met jullie.